eigenlijk die auto toch daar, dus... Oh ja, toen afgelopen dat wij daarin. Ja. Ja. Tot zo. Waar spreken jullie weer af? We kunnen ook hier bij de boom afspreken, bij de Kattenberg, de grote heuvel. Oh, die auto kan ook binnen hier. Oké. De auto kan ook binnen. Nijenburg. Oh ja, nou zie ik het, Brian. Hi. Was goed? Ja, met jou ook? Jawel hoor. Even kijken. Oh, buurt geweest. Oké. Vol buurt. Even voetballen is. Nice. Oh. Kijk. Oh, hier is die weg. Die fietspad toch? Ja. Oké. Maar je gaat toch niet hier s'avonds rijden? Ja, wel. Liever niks. Het is toch geen licht donker hier s'avonds? Ja, dat is wel licht precies. Ja, maar toch. Je bent al mager man. Je bent al mager man. Nee. Oh ja, hier ja. Zie je gewoon even hierin. Het is een fietspad. En de bush.